Onder een stralende zon en in aangepast uniform marcheren de Koninklijke Harmonie Saint-Cécile, de plaatselijke schutterij en 2 jonkhedenverenigingen door de straten van IJsden. Ze begeleiden de overleden gravin naar de kerk voor haar uitvaart. Wij willen echt vandaag ook ons medeleven bij haar overlijden richting de grafelijke familie betuigen. Voor de verenigingen is het een bijzondere en vooral belangrijke taak om hun geliefde gravin de laatste eer te bewijzen. Nog 1 keer wordt ze begeleid door de verenigingen. Er is een hele nauwe band, al decennia lang, tussen de grafelijke familie de Liedekerken en de Koninklijke Harmonie Saint-Cécile. Mevrouw de gravin, zoals we haar hier noemen, is al heel lang beschermvrouw van onze vereniging. En zij staat voor het vasthouden van normen en waarden en het in stand houden van onze tradities. Een groot verlies. Zeer zeker. Op de eerste plaats natuurlijk voor de familie, maar ook voor onze vereniging en eigenlijk voor de hele gemeenschap van IJsden.